Op een onbewenne eiland wen je. Net volle meesken doch het. Maar Yvonne en Esther wegen de gok. De vrouwen verhuizen fjouwe Marnelien naar het eilandje bij Broeksterwaard. Maar hoe joggen Yvonne en Esther ontnota waarom op deze stap? Ja, heel erg avontuurlijk afwachten en kijken van alles ontdekken van hoe gaan we dit doen, hoe gaan we dat doen, hoe komen we aan water, hoe komen we aan stroom. Ja. Maar het waren geweldige maanden. De tent. Aan water, dat konden we gewoon overal en nergens gaan halen. Stroom, ja, dan zit je toch meer gebonden aan een powerbank. En ja, wat hebben we nog meer nodig? Meer hebben we niet nodig, eigenlijk. In kwartier hebben de vrouwen er een bewenne eiland van maken. En het einde is in zicht. Het tiny house wordt pleetst. En daar hebben Yvonne en Esther zin in. Heel erg, echt heel erg. En niet per se van, dan heb ik een huis. Nee. Maar gewoon dat je een huis hebt, zeg maar. Want ik zou nog prima zo kunnen slapen. Ja. Maar ja, de wintermaanden komen wel. Dus ja, die worden wel wat kouder. En nu vandaag ook regen en storm. Dus dan is een huisje toch ook wel lekker. Doet het huisje lang om let stieën, voelde er een les van de vrouwen haar een schouder zo. Het was toch echt wel heel spannend vanochtend met die wind. En nou, als je zag hoe mooi makkelijk het erop ging. En het is nu echt zo van, het staat. En nu staat hij nog leeg. Wanneer gaan jullie er nou echt in wonen? Nou, ik hoop zo snel mogelijk. We gaan, morgen gaan we toevallig weg, maar zondag dan gaan we ermee bezig. Keuken erin, badkamer erin en dan gaan we erin wonen. Ik denk dat Yvonne er snel in gaat wonen, maar ik blijf nog even in de buitenlucht slapen. Ja, beviel de tent zo goed? Ja, heel goed. Ja. Achteraf had de tiny house hier dus ook niet hoeven komen. Nee hoor, nee. Ja, dat zeg je nu, Esther. Ja, maar straks als het winter met sneeuw en hagel en ijs, dan zijn we wel blij dat we een dak boven ons hoofd hebben.